Op de Edisonstraat in Frencher is van een man een vrouw op een fiets onder een vrachtwagen te lanen kwam en daarbij verstoorn. De correcte oorzaak van het ongeluk is nog net bekend. De vrachtwagenchauffeur had de vrouw nog elke dag net jongen. Het ongeluk heeft de politie neer te krijgen, maar de gladde dieken. Het verkeer had juist de jong en van de morgen botlijst van sneeuw en de wien. Zowel bij Halvert als bij Burgwerd rekken een bus juist de jong van het dik. Chauffeurs en inzittenden kwamen maar de schrik vrij en hierna geen verwoenings. Beide bussen bedaren in de sleet. De verdachte die het oppakt is voor de moord op Marijke Heiltjes uit Jesterwoude is een bekende van justitie. Dat schroeit de nieuwe Oostelling Werver. Nevens de streekkranten had de verdachte eerder 6 jaar vastzitten voor belutsen niet bij een shitpartij in Drachten. Ik zou de 23-jarige man in het drugscircuit zitten. De oude popcel Asterix in de blokjes platten is per direct sletten. In de vliertegels is asbest voen. Dat is onder jacht komen doet de tegels vanwege slijtage vervangen worden masten. In de verlieme onderlaag is door asbest ontroffen. Joen en vannacht kans op winterse buien. De temperatuur is om het vriespunt heen. Morgen krijgen we flink wat sneeuw en stiet er een matige ontkräftige wind. Het wordt goed 2 graden.